Deze heren hebben besloten om net een tandje lichter te zetten. Dus we gaan kijken wat dat gaat opleveren. Komt ie aan, de weldoener van Rowan Zijnstra. Ja, dat zou je dan, Arco, eigenlijk in het donker moeten zien, want dan zie je hoeveel vlammen daar op dat moment bovenop staan. Maar het klonk wel vanaf de 30 meter niet lekker. En dan hoop ik dat alles onder de kap in elk geval niet brandt. Dan wordt nu naar gekeken. Maar meteorol op een superstok in 3 of 4 trappen op een gegeven moment wordt ingebracht. Ja. En het dan natuurlijk zou kunnen zijn dat daar bijvoorbeeld een stukje drugschakeling tussen de verschillende galerijen, ik weet het niet. Dit is voor mij zomaar even een gooi, een gis. Wat er hier gebeurt, maar dat zouden we ongetwijfeld zelf aan de mensen zelf moeten vragen. Ik ben wel heel geïnteresseerd in de afstand die wij hier hebben staan voor Jacqueline van Schaik. Want wij hadden de Bleuts op kop staan, maar kan ik dat volhouden? Als ik zo naar het scorebord kijk, doet mij dat vermoeden dat we 98, 88